Hoi, wat leuk dat jij weer een video komt kijken bij mij vandaag. Vandaag ga ik weer aan de slag met mijn Poopsie Slime Surprise serie. Mijn Poopsie Slime Surprise serie bestaat uit de Cutie Tooties en dat is dus welke ik vandaag ga uitpakken. Maar ook de Poopsie Sparkly Critter. En hierbij geldt, zodra ik een eentje uitpak die ik al eerder heb uitgepakt, dan heb ik die dus dubbel. Dan gaat die op mijn speciale stand, die ik nog aan het knutselen ben. Je ziet het, het is allemaal nog maar wit, want ik ben aan het knutselen van papier-mâché. Maar ik hoop dat die binnenkort snel af gaat zijn. Wat ik dubbel heb, gaat dan op de stand. En zodra mijn stand vol is, alle drie de plekjes zijn vol, kies ik dus één van jullie uit, een vaste Poopsie Slime Surprise kijker. Die ook altijd meedoet met het raden en de opdrachten. En dan krijg je van mij de drie die ik dubbel heb. Nou, op dit moment heb ik ze nog niet dubbel, dus ik kan nog eventjes rustig doorknutselen. Vorige keer zag je de critters en de volgende keer zie je weer de critters, maar vandaag dus de cutie tooties. Ik ga even kijken, want volgens mij zou je kunnen zien aan de kleur en kunnen voelen welke je hebt. Nou, ik heb een oranje. Ik heb een oranje en als je goed meekijkt zie je met oortjes. Niet alle poepsies, niet alle drolletjes hebben oortjes. Volgende keer heb ik er eentje zonder oortjes, maar deze is dus met oortje. En als ik indruk, zo zeg, dit kun je echt bijna niet indrukken. Nou, heb jij al een idee welke ik dus ga uitpakken? Want sommigen van jullie weten precies aan de kleur en of je het wel of niet kan indrukken welke cutie tootie ik ga uitpakken. Hij is oranje met oortjes en ik kan hem niet indrukken. Weet jij nu al welke ik uit ga pakken? Laat het dan hieronder weten bij de beschrijving. En dan is natuurlijk ook mijn vraag. Weet jij dus ook al welk slijmsoort ik uit ga pakken? Deze cutie tootie slime surprises hebben vier verschillende slijmsoorten. Of je krijgt crunch, bouncy, water, waterslijm of marshmallow slijm. Welk van de vier slijmsoorten denk jij dat ik hierin ga uitpakken? Nou, ik ga dit eventjes openmaken. Openmaken, ik ben even ondertussen op zoek naar een schaar hoor. Openmaken, doe je hier de blauwe strips. Die moet je dus los zien te krijgen. Verder niet openknippen op andere plekjes, want dit is een bewaarzakje waarin je je slijm luchtdicht kan bewaren. Dus dan alleen hier deze blauwe strips, die knip je los, zo. En dan zie je hier een pijltje en dan ga je het hier beginnen met lostrekken. En hier zie je ook wel, dit is een hersluitbare strip, dus daarom moet je er hier niet in gaan knippen, want je kan straks weer je slijm erin bewaren en alles weer terugstoppen. Ik zie een verzamelkaart. Laten we de boel eruit halen. Kijk, zo kunnen jullie mijn drolletje goed zien. Een leuke kleur. Ik vind het echt een hele mooie kleur. En je ziet wel het indrukken. Oh, dat is gewoon echt heel lastig. Misschien moet ik het ook eigenlijk... Nee, want volgens mij zit al het slijm wel hierboven. Zou het hierboven moeten zitten? Het is heel erg lastig indrukken, inderdaad. Nou, misschien kan jij daarmee dan dus wel raden welk slijm ik ga krijgen. Ik ga even met jullie de cutie tooties bekijken, zodat je straks met me mee kan raden welke jij denkt dat ik uit ga pakken. Straks zul je zien welk kleur slijm ik heb. En als je nu vast met me meekijkt, dan heb je misschien ook wel een ideetje. Ik dacht iedere keer dat dit eigenlijk de slijmsoorten zouden zijn. Nou, iemand zei tegen mij dat zijn de kleurtjes. Nou, ik weet niet helemaal of dat klopt, want als je hier kijkt, dan lijkt dit wel heel erg veel op crunchy slijm. Dit ziet zo even voor jullie even inzoomen. Dit ziet er wel echt uit alsof er witte balletjes in zitten en dat bijvoorbeeld niet. Terwijl dit lijkt weer meer op waterslijm. Dus ja, eigenlijk denk ik wel dat dit de slijmsoorten zou moeten voorstellen. Maar iemand anders zei tegen mij, dit zijn de kleuren drolletjes waarin je dat zou kunnen vinden. En misschien is het ook wel dat het de kleur drolletjes zijn en zit daar dezelfde kleur slijm in. Ik heb geen idee. Ik heb daar nog niet echt op gelet. Ik zal eens mijn video's terugkijken. Kijken of ik daar iets in zou kunnen ontdekken. Maar goed. We gaan even alle cutie tooties langs en dan kan jij straks met mij proberen te raden welke cutie tootie jij denkt dat ik uit ga pakken. Pak ik, denk je uit, Bang, Drip, die is lichtblauw, Boom, kijk ook goed naar de slijmkleuren, hè? Of denk je dat ik Puddles krijg, Ash of Rain. En Rain, die heb ik al, dus daar ben ik echt super blij mee. Als ik die dus nu weer uitpak, ja, dan komt die dus op de stand met dubbele. En logeert die bij mij totdat ik er drie heb. En dan gaan ze op de post naar een van jullie toe. Het liefst wil ik Sizzle, want die vind ik hartstikke mooi. Ik vind Sizzle echt heel cool uitzien. Krijg ik Soar, Cuddles of Swing, een heel ondeugend aapje.
Of heb ik er eentje die van de kou houdt? Frostbite, die woont in Antarctica. Krijg ik een Fins of krijg ik een Splash? En op de achterkant zijn ook nog wat cutie toodies te vinden. Krijg ik Orchid of Prism? Alle kleuren die je zo uit elkaar kan halen met een Prism. Of Spark. En Spark lijkt dus een beetje op Sizzle, alleen dan in het roze. Of krijg ik een van de Cosmic Doodoos? Krijg ik Sunshine, Shadow, Twinkle of Moony en Stardust? En dan hebben we ook nog eens de Doodies of the Forest. Krijg ik Thorn, Gris of Petal? Of krijg ik Twiggy of Hops? Nou, dat wordt wel heel erg spannend. Als jij al een idee hebt, puur vanwege de kleur en het feit dat hij oortjes heeft en het indrukken, laat het me maar weten. Ik zou het wel super knap vinden. Bamboo en Orchid, die komen er ook allebei even bij zitten. Bamboo die komt uit het blikje Sparkly Critters, wat ik je net heb laten zien. En dit is natuurlijk een cutie toodie, die komt ook uit een drolletje. Zij vormen samen een familie en ze wachten eigenlijk nog op hun broertje. Op hun broertje Cuddles. Dus zij zijn benieuwd of ik dus zometeen roze slijm, en het lijkt op crunchy slijm. Zij zijn dus benieuwd of ik Cuddles ga uitpakken. Nou, wij gaan eventjes kijken. Ik ga... Die zit stevig vast. Ik ga het even openmaken. Je kan hem natuurlijk openknippen. Dat zie je ook heel vaak in de reclame gebeuren. Ik vind het zonde. Je ziet me vast heel vaak met mijn spulletjes knutselen. Ik ben ook druk bezig spaarpotjes te knutselen met mijn poepsie cutie toodie. Misschien heb je mijn video gezien waarin je hier ook squishies mee kan maken. Dus ik ga het aan de onderkant openmaken. Is wel lastiger. Je moet het echt heel stevig trekken hier zo aan de onderkant. Het is echt moeilijk. Oh zo, kijk. Oké, ik krijg paarse slijm. En nou heb ik al een keer eerder paarse slijm gekregen. Dus ik ben benieuwd of ik dubbel ga krijgen. En dan denk ik dat jullie dat ook wel heel erg leuk zouden vinden als ik hem dubbel krijg. Ik heb dus bouncy slijm. Dat ziet er wel heel erg gaaf uit met maantjes erin. Het lijkt ook wel... het is volgens mij gewoon meer putty. En het voelt wel heel erg lekker. Hij is wel echt super stevig. Nou, dat zag je ook wel dat ik heel erg veel moeite mee had met het inkneden. Toen ik het ging kneden in het zakje. Het ziet er wel heel tof uit. Het lijkt alsof het lichter wordt van kleur. Ik weet niet of het ook echt zo is. Maar net waren sommige stukken donkerpaars. Hier kun je het misschien nog een beetje zien. Sommige stukken waren donkerpaars. Andere waren lichter paars waar ik het had aangeraakt. Dus het lijkt eigenlijk alsof wanneer ik hiermee speel en ik het warm maak, dat het lichter van kleur wordt. Eerst was het echt heel erg donkerpaars. Misschien kun je terugspoelen. Kun je even het verschil kijken toen ik het net aan je liet zien. Toen ik het net in de verpakking zat. En hoe lichtpaars het nu is. Of het ligt aan mij dat ik het niet goed zie. Maar ik heb echt het idee dat die lichter wordt van kleur. Ik vind hem wel heel tof. Zitten echt maantjes in. Het is wel fijn slijm. Voelt het ook wel om mee te spelen. Als ik het hier laat vallen op mijn kleedje ook. Nou, niks aan de hand. Dus dat is ook wel heel erg fijn dat het dan niet een kliederboel wordt. Dat het niet een smeerboel wordt. Maar bij de cutie toodies kun je natuurlijk niet vooraf zien welk slijm je krijgt. Nou, ik vind dit wel heel erg tof. Op de achterkant, of op de achtergrond, zie je Rain. En ik denk dat het Drip is. Je hebt Drip en je hebt Puddles. En Puddles is donkerder van kleur. Ik denk dat dit wel lichtblauw is. Hij ziet er tenminste heel licht uit. Zij denken, misschien is het wel een Sky Blue Doos. Omdat ik al een keertje eerder putty slijm met maantjes heb uitgepakt. En nou weet ik even alleen niet meer precies welke cutie toodie het was. Maar zij komen erbij zitten. Zij denken, het is vast geen Cuddles. Het is een Sky Blue Doos. Nou, we gaan het zo meteen zien. Ik heb hem daar opzij gezet en dat wordt dan super spannend. Bij het eraf halen is een stukje achterkant losgegaan. Kijk, dit stukje heeft losgelaten. Ik heb nog geen idee welke het is. Ik heb wel een beetje een kleurtje gezien. Dus ik zal jullie zo ook even het kleurtje laten spieken voordat je gaat raden welke het is. Je kan nog even terugspoelen, want je ziet dus al mijn slijm. Ja, het is heel licht paars dus. Heel licht paars bouncy slijm. Je kan even terugspoelen en kijken op de kaart, zodat je kan raden welke
cutie toe die jij denkt dat het is. Het is niet erg als je het antwoord fout hebt. Het gaat er gewoon meer om dat je het hebt geprobeerd. Dus je hoeft niet per se het juiste antwoord te geven. Maar meer dat je laat zien dat je leuk meedoet met deze video en dat je het ook probeert. Nou, zij hebben al veel plezier met het slijm zoals je kan zien. Wij gaan even vast naar het kleurtje spieken. Ik draai me een heel klein stukje om en ik zie oranje. Oh, welke cutie toodie zou oranje zijn? Ik ga weer gouden kaarten bijpakken. Welke cutie toodie is oranje? Ik ga kijken. Ik zie daar wel een oranje cutie toodie. Ik zie die is wat meer bruin. En zie ik nog een oranje cutie toodie. Twiggy, die is meer bruin. Oké, ik denk dat ik hem weet. Ik ga hem uitpakken. Ik vind het wel heel spannend. In elk geval heb ik weer een nieuwe. En misschien hadden jullie heel graag een dubbele gezien. Maar weet je, op zich geeft het niet. Hoe meer ik uitpak, hoe meer kans ik daarna op een dubbele krijg. En ik heb Ash. Ik vind die echt ook heel erg cool. Die ziet er heel erg mooi uit qua kleur. En weet je wat super stoer is? Als ik de kaarten bijpak, Ash heeft diamantjes. En diamantjes betekent super ultra rare. Dus dat is wel heel erg gaaf. Ik heb nu een super ultra rare cutie toodie. En als jullie heel goed met mij meekijken. Als je heel goed meekijkt, dan zie je dus dat het slijm wat hier bij Ash zit, is dus deels donker en deels licht. Dus inderdaad, het drolletje laat weten wat voor soort slijm ik heb. Aan het drolletje kun je dus inderdaad zien dat hij van kleur verandert. Dus dat is wel heel erg gaaf. Je had dus hiermee inderdaad kunnen raden welke cutie toodie ik ga uitpakken. Ik ben even snel aan het kijken. Zijn er nog meer cutie toodies die dus een kleurveranderende slijm hebben? Nee, Ash is als enige een bouncy slijm dus die van kleur verandert. Nou, laten we eens even heel goed naar Ash kijken. Ash heeft echt een hele gave kleur, vind ik. Ik vind de glitters erop ook echt super tof. Het hoorntje staat er heel erg leuk, heel erg cute. Ze ziet er super schattig uit. Kijk ook naar de ogen, naar de glanzen in de ogen, de glanskleurtjes in de ogen. De wimpers is natuurlijk ook heel leuk dat dat dan gewoon van haartjes zijn. Dus dat is wel super tof. Even naar de achterkant kijken. Verder er beweegt niks. Ja, het hoofd van de cutie toodies, daarvan zou je het hoofd kunnen bewegen. Voor degene onder jullie die bijvoorbeeld graag stop-motion video's maken. Nou, dan zou dit dus wel heel erg leuk zijn om stop-motion video's mee te maken. Ik ben er super blij mee. Heel erg gaaf. Kijk eens aan, Ash heeft het daar heel erg naar zijn zin. Een soort Phoenix cutie toodie. Hartstikke leuk, echt gaaf met kleurveranderende slijm. Vind ik ook wel super, super, super cool. Mijn vraag aan jullie is, hoeveel van deze kleine cutie toodies heb ik nu samen met Ash? En deze vraag klinkt misschien super moeilijk. En je denkt misschien bij jezelf, ja, hoe moet ik dat nou weten? Dat weet ik echt niet. Nou, als je heel goed hebt opgelet in deze video, weet je het echt wel. Dus laat het antwoord hieronder maar weten. Hoeveel superleuke cutie toodies heb ik nu samen met Ash? Ik hoop dat je deze aflevering leuk vond. De volgende keer komt er weer een sparkly critter eraan. Dus dat betekent weer zo'n grote. Vond je deze serie leuk? Vergeet natuurlijk niet deze video een like te geven. Je kan ook lid worden van mijn kanaal. Zodat je deze poepsie slime video's niet mist. Door hieronder op het knopje abonneren te klikken. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video. Doepa doe!